Ja, ik zit gewoon gezellig een glaasje wijn te drinken met Jut. Zie je voor je? Ja, zit er gewoon gezellig te babbelen. En Jut begint ineens een gesprek. Ja, over Sis. Ja, ik had er nooit van gehoord. Ik zeg, hoezo Sis? Ja, Sis is een C-I-S. Gender. En ik zeg, wat is cisgender? Ja, dat je je voelt zoals je geboren bent. Dat je ook zo voelt. Zegt ze tegen mij. Ik zeg, ja, en? Ja. Ja, zus, voel jij je helemaal man? Tegen mij. Ja. Ik zeg, en of ik me man voel, zeg. Riep ik heel stoer. Ja. Nou, en ik zeg, ja, en voel jij je dan helemaal vrouw? Ja. Oh, zij ook. Ja, dat cisgender, dat is een tegenhanger van transgender. Ja, dat weet ik veel allemaal. Allemaal die nieuwe benamingen voor wat je bent, dat je bent. En dat je dat ook bent. Weet je wel, maar ik ben het ook, ja. En zij kennelijk ook, want ze zegt, ja, ik ben het ook. Ze, nou, fijn. Zo'n gesprek, vrienden. Ik weet niet of jullie dat thuis dan ook hebben, maar dat belandde dus uiteindelijk in van, toen zegt zij tegen mij, zou jij wel dan een vrouw hebben willen zijn? Zegt ze tegen mij. Ik zeg nee. Ik zeg nee. Ik ben blij dat ik een man ben. Ik had niet graag een vrouw geweest. Nee. Alle gedoe met zo'n BH. En met die hormonensprongen die jullie allemaal hebben. Ik zeg, daar moet ik allemaal niet aan denken ook. Dat is gemenstrueerd. Laat dat lekker aan mij voorbij gaan. En dan nog eens een keer de hele vrolijke overgang. Nee. Ik zeg nee hoor. Ik zat er helemaal niet op te wachten om een vrouw te zijn. Maar ja, toen zeg ik tegen haar, had jij dan? Ja, zo zitten we nog steeds dat glaasje wijn, hè. Ik zeg, zou jij dan niet graag een man zijn geweest? Nou, daar had ik wat gezegd, zeg. Nee, ook bij haar, nou, dat is geen denken aan. Zegt ze, ja, nee, jullie allemaal met jullie macho gedrag. Dan kreeg ik al gelijk naar mijn hoofd, weet je wel. Ja. En jullie maken allemaal rommel. Ik zeg, ja, jullie ruimen nooit wat op. Dus ja, dat zou ik dan helemaal niet willen in mijn leven. En jullie zitten altijd met je hand zo'n beetje aan je zaakje. Om de boel een beetje recht te leggen. Dat, weet je wel, dat ziet er ook allemaal zo uit. Dat zou ik dan ook niet willen. Daarom zou ik dan geen man willen zijn. Jullie luisteren ook nooit naar wat wij vertellen. Dus jullie hebben daar helemaal geen oor, helemaal niks, weet je wel. Dat zou ik dan ook niet willen in mijn leven. En jullie weten ook altijd alles beter. Oeh, zeggen ze. Oh god, nee, helemaal, zou ik helemaal geen man willen zijn. En dan heb ik het nog niet eens gehad, zeggen ze. Over de wc-bril die altijd omhoog staat. Ik zeg, nou, alsof dat doorslaggevend is om een man te willen zijn, ja of nee. En jullie liegen, riepen ze er nog achteraan. Jullie liegen altijd. Nou, en toen, vrienden, ja, kun je je voorstellen? Ja, toen was het eens dat gezellige wijntje. Toen was het ineens een beetje ongezellig door het cisgender gebeuren. Maar goed, nou, ik hoop dat die discussie bij jullie thuis voorbij gaat.